Het Simmerblomke. Ik sta hier in Broeksterwaard en ik zie je Sietske Zwaagstra. Haar dochter die woont in Canada en die schreeuwt dus een berichtje, want die hier in Canada is oproepje zien. Sietske had namelijk vorig jaar haar man verloren en zij ben vorig jaar ook emigreerd dus naar Canada. Nou, haar dochter Avi die had 5 ben van de jongste in Canada geboren is. Dus die had ze nog nooit jongen. Dus ze schreeuwde dus een berichtje, zei dat verdient een blomke. Dus ik heb er een prachtig boeketje bij me van Jelde das Bloemenboutique uit de Westerijn. En nou heb ik krijgt jongen in en ze is bij de borje, dus deze hebben we krijgt even hennen. Jo, ben Sietske of net? Ja. Ja. Nou, ik heb een berichtje gekregen van iemand. En die zei, ze verdient een mooi bosje bloemen. Dus die heb ik mijn naam. Waar dat van? En dan kom ik op Friesland, denk ik. RTV NOF ben wij van. Wat, De streek om erop. nou, waar kreeg ik die van? Ja, iemand had dus een berichtje gestuurd en die kwam heel via wij. Canada. Aafje. Ja, die had dus een berichtje geschreven en die zei, ja, uw mem die verdient een bosje bloemen. Nou, wat leuk. Ja, dat is geweldig. Dat kan niet. Nee toch? Dus ik, ja, Josje, alsjeblieft, het is een prachtig mooi bosje, alsjeblieft. Schitterend. Nou, bedankt. Ja, alsjeblieft. Want ze vertelde dat zij ze emigreren naar Canada. Ja. Vader hier, toch? Ja, vleentier mei. Ja, toch? Ja, vleentier mei. Ja. Ja. Ja, ik woord hier. En daar is ook alweer een bandje geboren. Mensen geboren, ja. En die heb je nog nooit zien, niet Ik echt? heb er nooit zien. Nee. Ja, dus toch wel een gemis, liep het mij. En dan ben je ook nog jouw man verleend, schreeuwen ze? Ja, krijgt voor het tijd dat ze voortgingen. En dus alles tegelijk wat. Ja. Nou, ze schreeuwen dus dat jou er hartstikke goed mee omgaan. En daarom gunden ze jou een mooi bosje bloemen. Nou, dat vind ik hartstikke mooi. Ja. Nou, Aafje, bedankt voor deze mooie bosbloem.